Wat is gedachte? En dat is dan heel moeilijk uit te leggen. Ja, het is wel moeilijk om te omschrijven hoe dat er eigenlijk uitziet in je hoofd. Pensar sobre los pensamientos es casi como pensar sobre sí mateix. Ik wil heel veel dingen weten, alleen kan je dat op internet opzoeken. Wenn man nicht fragt, bekommt man keine Antwort. Ik vind het ook leuk om met andere mensen te praten en andere meningen te horen. Want dan kan je er zelf ook weer over nadenken van, maar is dat zo of dan toch weer anders?